In Densin-Katerbra, waar Densin-Katerbra, waar je uit bent en je toch thuis voelt. In Densin-Katerbra, waar Densin-Katerbra. En toen kreeg ik een appje weer waarom. Ja, maar dit is Joop Veenstra. Ik herken zijn stem. Het is zijn nummer. En Joop die wen het Joert aan de Dij, dacht ik in Drachtens het Frans, is podoloog. En ik had zijn nummer wel. En dat nummer ga ik even draait. En we gaan online. Goeiemorgen Joop. Goeiemorgen. Ja. Want Doop is de geestelijkheid van dit nummer Oekatebra, begreep ik. Ja, klopt. Hoe is dat gaan? Ik jer het nou. Ik denk dat het sinds de 80 jaar ik net niet jet heb. Nee, hè? Dus ik zit verbaasd te luisteren. Ja, joh, het is eigenlijk helemaal net zo spannend. Het is inderdaad een leenpersing, zou dat vroeger op Rottemaker worden. Dat wie dus plaatsjes in opdracht werd een bepaald aantal van perst worden. En die dus net in een reguliere distributie kwamen. Dus dat weer voor een bepaald doel waren het maken. En dan waren er 400 of 1000 of soms 1250 waren er van perst. Ja. En dat weer voor eigen gebruik. En dat is dit in principe ik. Ik had vaker die. Ik had voor een voetbalvereniging had ik alles cd maken. Dat was toen al in de cd-tijd. En ik had voor een orenkroeg had ik nog een stuk van 2-3 singles maken. En dat wie Katerbra, ik zei, ik ga ooit werken in Katerbra. Ik was toen al muzikant en den jongen hier ik een bedrijf in Jocht en Geluid. Ik had toen de tijd in die roemruchte 80 jaren ik alle geluid- en luchtinstallatie installeerd in Katerbra. Ik hier daar een bedrijfje van en ik zie het in die borkerij Jonken Katerbra, die het letteropbaan. Die is letteropbaan, ja. Ja, daar heb ik mijn bedrijf en ik ga zeg nog een set, ik zal dan periëren. Dat ik in de weekend in Katerbra werken, gewoon achter de bar. Gewoon omdat ik het leuk vond. En nou ja, omdat ik muzikant weer, en dat weer toen de tijd, weer dat wel populair, om dan een singeltje te maken. Dus ik had dat skreun in de tijd, en van een deel inspelen en in song. En daar ben toen dus inderdaad, is dat een leenpersing geworden. Ja, maar daar ben je net volle van maken. Nee, ik scot 400. Wist dus wel, Joop, dat die plaatsjes Joert aan de Dij soms hier €100 verkocht worden? Wist je wat het slimme is? Ik ga in maaien, ben ik verhoezen, Ja. thuis privé. En toen vond ik nog hier of 2 en die hak op marktplaats zetten en die hak voor €4 voor die. Nee! En toen kreeg ik al meestal het door van, oh, wat ben je wie, maar wat, mijn ma die had hem al op vinyl en ik hem net. En alsnog gewoon wie het graag. Dus het schijnt inderdaad een samlersobject te wezen. Ja. Prachtig. En ik bel je die op de Dij dat de oude Glory plot gaat, want de discotheek wordt Joert aan de Dij sloopt. Wat docht dat met Dij? Ja, wist, dat is een proces. Toen de tijd wie het hier van de topdiscotheek. Maar we hinderen een hele prot in omkrieten, hè, een grote discotheek. Dat weer toen weer het zei. En het is toen verbouwd met 12 verdiepingen. Dat weer vreten jongen, sneun, snijden oerdij, snijden de midden, snijden de jongen weer al laden vol. Er weer momenten, daar kon er weer gewoon geen mensen meer bij. Dan praat je 2000 man. En ze staren aan, is dat, is de merken verloren. Hè? Die discotheken rekken al een keer voort. Het waren Lietser, op een gegeven moment weer Katerbra nog op Sneun hier, meen ik. Dus dat verval in het bezoekersaantal van discotheken, dat verandert toch al. Dus ja, zeer docht het net meer. He, maar het weer toch al lang net meer de tijd van zou dat doen weer. Nee, de tijd van de glorie hier in Wiel West. Ja, absoluut. Dat weer 80, 90 jaren, dat weer de glorie-tijd. Ja. Nou is het mysterie ophelderen. Er zijn heel soort samelaars die nou smullend van de radio zitten denken van, ik had er een exemplaar van die Katerbra-plaat. Zullen we hem als orde aan die prachtdisco van Jet die het nog een keer draaien, het hele nummer? Ja, mooi. Ik ken hem zelf, ik werd het jaren. Want ik kan doen mij de vergoeding ik net meer jet, want ik ga net meer op platen spelen. Dus je ridder, Katerbra. In het plaatsje Hardever staat een dancing als geen tweede. En wie daar naar binnen gaat, heeft een hele goede reden. Heel het weekend live muziek en een puikendiscotheek met de allernieuwste platen en de single van de week.
In Densing-Kattebra, waar Densing-Kattebra, waar je uit bent en je toch thuis voelt. In Densing-Kattebra, waar Densing-Kattebra, waar je al je vrienden ontmoet.